De tweede aflevering. Ja, inderdaad. Ik zie allemaal mooie houtsnippers liggen hier, die waterplassen die ze wegjoegen. Ja, het park ziet er gewoon schitterend uit, dus iedereen is van harte welkom. Maar ja, zoals elke keer beginnen we natuurlijk met het weetje van de parade. Ja, paradeweetje van deze dag is de hoeveelste editie van de parade is deze editie in 2024. En Ron weet natuurlijk het antwoord het allerbeste, maar op het einde van de aflevering horen jullie het antwoord. Wat gaan we eerst doen? We gaan eerst Terugblikken, hè? Want de opening was er op donderdagavond. Ik heb er zin in. Het is geweldig om vandaag hier te zijn met dit prachtige weer, met alle mensen die eraan meegewerkt hebben. Ik heb gisteren de vrijwilligersavond mee mogen maken. Dit wordt een geweldig vierdaags feest voor de gemeente Brunsum. 3, 2, 1. Parade editie Dare to Dance is geopend. Het was zo prachtig die opening, dat is altijd mooi eigenlijk. Ja, het is altijd een mooi begin van de parade. Ja. Hey, wij zijn hier uit de buurt, dus wij weten hoe je op die parade komt. Maar stel voor je bent van buiten Parkstad, wat is de makkelijkste manier om hier te komen? Nou, als je nou wil komen, het hele weekend is namelijk feest. Ga gewoon naar het groot gemeentehuis van Brunsum. Daar ligt een heel mooi park omheen. Volg de mooie houtsnippers en dan kom je er vanzelf. Ik hoor je het gemeentehuis noemen. Jij hebt iemand gesproken die daar werkt. Ja, ik had een interview met Hugo Jansen. Gaan we daar even naar kijken. Wat is de inbreng van de gemeente Brunsum voor Parade Brunsum? Ja. Nou, buiten natuurlijk een behoorlijk bedrag aan subsidie zijn wij natuurlijk samen met de parade eigenlijk een jaar, 1,5 jaar bezig om de voorbereidingen te treffen. Niet alleen vanuit het evenementenbeleid, maar ook vanuit vergunningen, vanuit handhaving. Verkeer natuurlijk, het verkeer moet omgeleid worden dagenlang. Ja, dat is wat aan de achterkant natuurlijk gebeurt van zo'n parade. Oké, en waar verheug je jezelf het meeste op? Ja, eigenlijk het meeste verheug ik me op de vrijdagochtend als we als gemeente de groepen ontvangen. En natuurlijk op zondag de paradeoptocht. Helaas kan ik hem niet kijken, want ik zit ook in de schutterij. Dus we lopen met de schutterij ook mee in de optocht. Maar we zijn nummer 1, dus aan het einde van de optocht komen nog alle groepen en verenigingen langs. En dat is eigenlijk wel de dag waar ik me het meest op verheug. Het is toch wel belangrijk dat je bij zo'n groot evenement de gemeente achter je hebt staan. Ja, zondag gaat echt heel erg mooi. Dat is niet te doen. Nee. Maar jij bent ook nog naar een reportage geweest, toch? Ja, ik was vanmorgen in het Openluchttheater. En in het Openluchttheater was een jeugdvoorstelling. Die deden allemaal dansjes. En ze hebben een speciaal paradedansje. Heel leuk. Jullie hebben een dansje net gedaan, een speciale paradedansje. Hoe ging dat? Ja, ik vond het wel leuk en het ging ook goed. Kun je eens voordoen een paar bewegingen van het dansje? Ja, het is eigenlijk Bulgaars en dit is iets met zo
En het is de eerste dans is ingetogen en dan komt er ook zeg maar, dan is het weer wat drukker. En dan stoer wordt het dan vooral. Wat vond je van het liedje zelf? Ja, ik vond het heel leuk en feestelijk. Wie zong dat liedje? Wat niet? Wie zong dat liedje? Pink. Ja. Zijn jullie fan van Pink? Nee. Ben jij fan van Pink? Ik vind het wel, ik vind haar liedjes wel leuk, maar ik ben niet echt fan van haar. Waarom niet? Wie vind je dan wel goed? Antoon. Oeh. En ik de band Kiss vind wel goed. Dus dan moet je eigenlijk dansen op een liedje van iemand die je niet zo goed vindt. Ja. Ik vind haar persoonlijk wel goed, maar... Ja. Er zijn betere liedjes. Ja. Misschien een mooie start voor een danscarrière voor jullie? Denk het niet. Nee. Ik wil liever kickboksen of karate doen of zo. Altijd heerlijk die kinderen te zien dansen, toch? Ja, en kinderen worden ook steeds mondiger. Ze hebben ook gewoon leuke antwoorden. Dat is ook altijd heel erg grappig natuurlijk. Ja. Hey, wat is er nog te doen de komende dagen? Vertel het nog eens. Nou, sowieso elke avond is er een band, de Hamers House Band en de Corona's. Vanaf 10 uur 's avonds? Ja, 10 uur 's avonds. En er zijn nog kaarten te krijgen voor de voorstelling. Sommige zijn uitverkocht, maar er zijn nog kaarten te krijgen. Kijk even op de website, daar komt u weer, hè? www.paradebrunssum.nl. En dan moeten we nog naar het antwoord van het weetje denken. Ja, zeker. Dus Ron, kom er maar in. Hallo, Seitje, Tom. Ik zou nog antwoord geven op jullie vraag. De hoeveelste editie is de 2024 editie? Als we goed geteld hebben, dan is dat de 18e editie. Ron, bedankt. Ja, inderdaad. Het waren er een hele hoop trouwens vanaf de jaren 50. Ja, en hij heeft goed moeten tellen volgens mij. Inderdaad. Joh. Volgens mij zijn we klaar zo'n beetje met deze aflevering. Ja, dus bedankt voor het kijken. Ja, en tot de volgende aflevering. Ja, tot morgen. We gaan. Trouwens tevreden met de kleding nou, een beetje fleuriger dan Ja, gisteren? tuurlijk. Hartstikke veel kleur. Oké, mooi dan.